Wij zijn vandaag bij de jeugdbrandweer Almelo. En ja, we hebben net al gehoord wat we hier doen. Maar waarom hebben we deze wedstrijden eigenlijk in Almelo dit jaar? Ja, we hebben deze wedstrijden hier nou dit jaar in Almelo. Omdat we 50 jaar bestaan. De jeugdbrandweer is in 1974 ontstaan. Dus ja, daar hebben we ze door gescoord. Jeugdbrandweer zijn eigenlijk kinderen van tussen de 11 en de 18 jaar. En die spelende wijze het brandweervak proberen te beheersen. En de opzet van jeugdbrandweer is natuurlijk zoveel mogelijk mensen geenthousiasmeerd maken voor de brandweer. En dat ze op de 18e doorstromen naar de vrijwillige of beroepskorpsen. De jeugdbrand in Nederland zijn ongeveer 150 korpsen. Die spelen kwalificatiewedstrijden, halffinale wedstrijden. En vandaag is het de crème de la crème, de 10 beste van Nederland. En die strijden om de landstitel jeugdbrand in Nederland. Nou, hartstikke mooi. En nou begreep ik dat hier behalve de brandweer ook de politie is. Volgens mij hebben jullie het wel groot aangepakt. En daarbij gebruiken ze nou echt materiaal of is het allemaal gewoon echt geënt op jongeren? Nee, ze gebruiken het echte materiaal. Je ziet vandaag een brand in een zogenaamde kraakpand. Er lopen krakers, die moeten eruit. De politie is daarmee bezig. En omdat ze niet uit de woning wilden, hebben ze een aantal brandjes gesticht. En de politie heeft de brandweer gealarmeerd. En die zijn ter assistentie en die zijn nu de brand aan het blussen. En er blijkt waarschijnlijk, zit er ook nog iemand in. Dus nog iemand boven op zolder. En die moeten ze dan veilig naar buiten brengen. Nou, ik begeleid vier jeugdbrandweerkorps in Twente. En de hoofdjeugdleider is een aanspreekpunt voor mij. En ja, die begeleid ik daarin. Dus ja. En als je het dan hebt over vier korpsen in Twente, hoe ziet de toekomst voor de jeugdbrandweer in Twente eruit? Nou, op dit moment zijn wij pilotregio voor jeugdbrandweer Nederland. Wij zijn aan het kijken of wij de volwassenenlesstof kunnen implementeren binnen jeugdbrandweer Twente. En zodat ze de nieuwe lesstof krijgen, zodat er niet een te groot gat ontstaat tussen de volwassenen brandweer en de jeugdbrandweer. Ja, ja, in Twente hebben wij nog drie andere korpsen. Denenkamp, in Nijverdal zit er nog in en we zijn sinds dit jaar gestart in Zuidwest. Dus op de locatie Delden, de kazerne. Dus in Twente hebben we vier korpsen op dit moment. Nou, hartstikke mooi. En nou begreep ik dat het best wel levensecht is. En nu staan we in Adorp, maar er is in Almelo ook een locatie. Ik kan me voorstellen dat het best wel heel veel tijd en energie kost om dit allemaal te organiseren en te regelen. Ja, ja, we zijn al heel lang bezig met de organisatie van deze wedstrijden. We hebben er ook heel veel collega's voor ingezet. En ja, het maakt mooi dat we het met elkaar toch deze hele dag zo fantastisch kunnen maken. Ja, en niet te groot gat. Bedoel je dan dat ze eigenlijk op het moment dat ze 18 jaar zijn, dat ze direct gewoon in de auto kunnen stappen en met de vrijwillige brandweer mee kunnen? Nou, ze moeten nog wel de testen doen en de PPMO-keuring. Sollicitatiegesprek wordt er natuurlijk ook bij. En, maar de lesstof is wel hetzelfde. Dus dan hoeven ze niet meer dingen af te leren. Dus eigenlijk op het moment dat ze 18 zijn, nagenoeg volwaardige brandweermannen die gewoon mee kunnen draaien? Ja, op het component brand wel. Technische hulpverlening en IBGS, dat zullen ze nog wel bij moeten leren. Maar dat is een korter deel van de opleiding die ze dan kunnen doen als ze volwassen zijn.